Gaat-ie Mark? Gaat-ie Dirk-Jan? En hoe beviel het eerste stukje? Goed. Regenachtig. Mooi weer. Nou ja, jullie hebben net een behoorlijke bui Ja, gehad. toen zat ik in de bus, dus het komt ook af en toe goed uit. Is het er nu Maar dan ik ben komt het bang goed dat ik uit. mijn portie nog wel krijg Dat vandaag. zit er wel in, hè? Ja. Ja. Nou ja, Dat is lekker. het gaat lekker. Nou, dat is goed. Dirk-Jan gaat ook goed? Een beetje. En ondertussen lopen de volgende alweer verder.